Hier, onder het wetter bij de Leeuwarden Kranten, ziet er vaak de 58-jarige Anne de Boer. Het wie een bekende in de stad en hij wie vaste klant bij de opvang. De afgelopen 2-3 jaar woonde hij gewoon hier in de Terp op de zorgopvang. En ging dat naar omstandigheden heel aardig. Dus wat dat betreft was hij hier wel echt op zijn plek. Maar net hier niet vaak krijgt de verkeerde dingen trof, om zo maar te zeggen. Dat is lastig om daar iets over te zeggen. Kijk, mensen zitten hier vanwege het feit dat ze allerlei problemen hebben. En dat maakt dat het niet een gemiddelde situatie is. Het is altijd anders, het is altijd bijzonder. En er is geregeld altijd wel iets aan de hand. De dag zelfs wienen er geen bijzonderheden, nevens het personeel. De 20 rechercheurs binnen vermoed brief en haar vermidje een pad van de bewennersjet. Just de Jong bin die in een bijeenkomst met de directeur en de weekagent bijpraat hoe de deer en het politieonderzoek. Daar is heel rustig op gereageerd. En er waren wel wat vragen, maar tegelijkertijd was er ook toch een zekere berusting van... het belangrijkste is dat de boer hier weer terugkomt. Hij is inmiddels terug, er kan afscheid genomen worden. En iedereen kan in ieder geval in dat proces gewoon de normale dingen doen die horen bij het overlijden van iemand. Bij de opvang gaan ze soks nog neer jeder mooi maken. We staan allemaal wat ontdaan aan de kant. Van wat speelt hier nu? Wat is er nou gebeurd? Hoe kan het dat we dit nu moeten meemaken?